Welkom aan gedeputeerde Dick van der Velde en wethouder Patricia van der Vijver. Maar vooral ook een speciaal woord van welkom aan de aanwezige veteranen, familieleden en nabestaanden van getroffenen. Ook aan het einde van het herdenkingsjaar 80 jaar vrijheid is het, zoals we dagelijks in het nieuws zien, helaas nog steeds nodig om stil te staan bij vrede en vrijheid. 15 augustus 1945 betekende het einde van de Tweede Wereldoorlog. Door de bombardementen op Hiroshima en Nagasaki capituleerde Japan. Dit betekende ook het einde van de Japanse bezetting in het Nederlandse overzeese gebied. We herdenken daarom vandaag op deze plaats bij een gepast monument de slachtoffers van die Japanse bezetting. Willem Reeseel uit Groeten, 39 jaar. Petrus Roeland uit Hoofdplaats, 26 jaar. Jacob Sanders uit Sluis, 38 jaar. Namens het gemeentebestuur van Sluis, wethouder mevrouw Patricia van der Vijver, de bloemen worden aangereikt. Namens comité de Minstreep uit Ede, de heer Roland de Krook en Peter Paul Rozen. Dank voor uw bijdrage aan deze herdenking. Er volgt nu een défilé langs het monument en gaan we naar de kerk, de Open Haven aan het Kerkplein, waar we het programma gaan vervolgen.